Super lieve man heb ik, hè. Hij heeft in elke stal een borstel opgehangen, zodat de paarden lekker zichzelf kunnen borstelen. Helemaal toppie. Nou, of het is van de klap bovenop de dij of van een klein wondje aan de onderkant bij de kogel, maar zijn hele been is nu dik. Echt van boven tot onder. Dus we doen even titatje. Dat noemen we de Python Lift en dat is eigenlijk lymfedrainage. Dus hiermee proberen we het vocht weg te krijgen en de bloedsomloop te stimuleren. Dus je lift het been of de huid en dan laat je hem rustig weer zakken. Nou, na het liften van het been zetten we ook nog eventjes het magneetveldapparaat erop. Alles wordt ingezet om het beentje weer goed te krijgen. Zo ziet het er, zou je bijna denken dat hij dood is. Nou, even checken, want hij zal er niet dood zijn, maar ik vind het een beetje raar liggen. Nou, hij leeft gelukkig, maar ik kwam dichterbij en hij bleef gewoon liggen. En ineens schrikt hij van me, hij lag gewoon heel diep te slapen. Vind je toch? We zijn op weg naar Amsterdam met een mand vol eten en drinken. Want als we wat langer in de auto zitten, dan vind ik dat wel lekker om wat te snijden bij ons te hebben. Vandaag is de eerste selectie met de Merrie voor het Fries kampioenschap. Je moet 2 wedstrijden minimaal meerijden en daar moet je 2 proeven starten. Dat gaat om plaatsingspunten en dan mogen daar volgens mij een stuk of 10 door naar Ermelo. Dat is wel een beetje mijn doel om dit jaar in Ermelo te starten met de Merrie in het Z1 en Ime in het ZZ Zwaar. Dat zou wel heel erg gaaf zijn. Dus deze week Amsterdam en over 2 weken hebben we Lunteren. Je mag maximaal 3 wedstrijden meedoen. Dus ik heb als reservewedstrijd, maar dat is pas in augustus, heb ik Dordrecht ingeschreven. Maar augustus is een beetje tricky omdat het nog best wel warm kan zijn. En vandaar dat ik deze 2 wedstrijden hoop genoeg te rijden om door te kunnen. Vandaag is er wel veel concurrentie, dus ik moet eerlijk zeggen dat ik ga voor de 2e plaats. Daar zou ik wel heel blij mee zijn. En ja, we hebben de Merrie uiteraard weer mee in de trailer, omdat hij niet in de weewagen wil. Dan gaat ze of liggen of over het schot heen springen. Alleen, we hebben een storing in de bedrading, denk ik, want de camera doet het niet en de rechterverlichting doet het niet. Ja, daar kwamen we achter toe reden, dus moeten we maar even kijken of we dat daar kunnen maken. Omdat we even illegaal bezig zijn, dat is dan even niet anders. Maar dat rijdt wel heel vervelend. Dus, op naar Amsterdam. Nou, we mochten gelukkig baan verkennen, want het was best een moeilijke locatie om te starten. Zoals je ziet staan er allemaal paarden in de paddocks. Er liepen veulens in de wei en ze waren met merries met veulens heen en weer aan het lopen. Dus ze was echt wel gespannen. Het waaide ook heel erg hard. En ik scheet gewoon weer in mijn broek natuurlijk. Maar eigenlijk heeft ze geen stap verkeerd gezet. Maar je zit echt op een bommetje. Dus dat vind ik gewoon heel spannend. En dan waren ze achterin ook nog een paard aan het longeren. Dus hakken laag. Nou, na het baanverkennen moest ik binnen nog eventjes verder losrijden. En het binnenkomen ging voor mijn gevoel echt heel netjes. Als commentaar heb ik ietsje slingerend. En daarna gaan we naar de schouder binnenwaarts. Dat is wat lastiger dat je dat pas bij de R in moet zetten. Ik doe het liever vanuit de hoek. En daar heb ik een 6,5 voor, met meer stelling en buiging als commentaar. Nou, en dan die halve volte, die ging wel heel fijn.
En voor het appoëren, mooi cijfer. En daar staat bij iets impulsverlies. Ja, we hebben met trainen natuurlijk steeds een beetje meer achterop gezet. Dus dat was mijn bedoeling. Voor het afwenden, dat ging ook super strak. Dan de schouder binnenwaarts, een 5 met als commentaar niet op 3 sporen. Ja, zo heb ik het niet ervaren, maar goed, dat kan. Dan die volte halve baan. Ik ga voor mijn gevoel hier toch weer, of voor het zicht weer, toch iets te hard. Het mag net even wat rustiger gereden worden. En dat appuyement vond zij ook weer impulsverlies. Dan de uitgestrekte draf. Die voelde wel fijn, maar het commentaar is mag meer bodem pakken. Ja, daar blijf ik nog wel bij licht rijden. Dat vind ik dan toch nog fijner dan doorzitten. Voor het halt houden en achterwaarts een 5, iets tegen de hand en achterwaarts slepend. Ja, dit is gewoon niet mooi. Maar dan is ze erg afgeleid van die paarden die in de paddock staan en die veulens die waren aan het rennen. En dan heb ik even geen aandacht. Die uitgestrekte stap ging wel weer heel erg goed. Nou, daar hebben we dan eindelijk een keer een 8 voor gekregen. Ja, en ik vind dat ook dubbel en dwars verdiend. Ja, dit voelde gewoon echt supergoed. Er hoort ook het stukje KA verzamelde stap bij. Ik kon hem mooi oppakken. En ja, dat ging gewoon mooi vloeiend. En voor het aangalopperen hadden we een 6 met als commentaar mag iets vloeiender. Door naar de uitgestrekte galop. Ja, dat gaat echt steeds beter. Het wegrijden, terugrijden. Echt leuk. En dan gaan we naar de halve volte met de eenvoudige wissel en weer die halve volte. Op zich ging het fijn, maar ik heb hem steeds eigenlijk in deze kant, dat hij in het aangalopperen naar rechts, dat ik net een beetje van die AC-lijn af ga. Dus daar moet ik even op trainen dat dat strakker wordt. En het commentaar was iets slingerend. Nou, die middengalop ook weer fijn. Ook weer mooi terug. En dan weer die halve volte met die wissel en die halve volte. Dat zou net even wat vloeiender en wat mooier in aanleuning kunnen. En dan de overgang naar de verzamelde draf. Dat was een beetje laat en dat klopt ook. Dat is ook het commentaar. En dan het halsstrekken. Dat vond ik dan wel weer heel bijzonder. Dat ze dan niet loperig werd, maar dat ze echt ja, in hetzelfde tempo door bleef lopen. En mooi die ontspanning weer pakte. Aangaloperen, dat ging wel weer heel fijn. Heel vloeiend. En dan 2 keer een diagonaaltje met een eenvoudige wissel. Ja, die voelde echt wel heel fijn. En bij de tweede heb ik het commentaar iets onrustige aanleuning. Nou, dan door naar de lange zijde uitgestrekte galop. Ja, dat gaat ze heel fijn doen. Voor mijn gevoel was deze kant ietsje scheef. Met name bij het terugrijden, ja, dat zie ik wel een beetje. Dan de verzamelde draf, die ging beter dan die andere. En dan door naar de volte halve baan en het halt houden. Daar is geen commentaar op, bij het halt houden wel. Dat was niet vierkant. En het commentaar onderop was soms iets onrustige aanleuning. Maar ik was tevreden. Zeg maar ja. Loopt-ie?
Nou, we nemen weer een vlugeltje. We hebben twee keer de derde plaats gehaald. En we hadden 226 punten in die tweede proef. Die vond ik niet zo fijn. En de eerste proef 231,5. Dus 66%. 66,14. Daar was ik wel tevreden over. Dus ben benieuwd of het goed genoeg is. We gaan het zien. Proost. Jammer. Ik krijg al een slappe lach. Hou maar.